Welcome to the May lezing. Waterman mensen. Dit is de maand of May en dit is jullie May lezing. Oké. In de maand of May voor jullie Waterman, je hebt mee te maken met de 12th house, de zodiac house en de 11th house. Oké. Helfte house, 12 en 11. 11 en 12e house. En 10, issues with family. Traumatic issues met family, connection met family. You work on the issues in the family and the connection met family. Okay, dus het is een zeer, zeer positieve maand. Zeer positieve maand. Oké. Voor sommigen van jullie, we gaan even kijken de energies van de week. Sommigen van jullie moet even some sort of a test, some sort of a onderzoek. Oké, je moet naar de dokter, de ziekenhuis. Dat komt op in de eerste week. Oké. Sommigen van jullie ook zit some sort of onderzoek te doen. Is zoiets als je bent op zoek naar samenwerking, connectie, mensen, dat soort of ding. Dus ik zie je probeert even een nieuwe start te maken. Maar in een positieve manier. Oké. Tweede week hebben wij de zekerheid. En het heeft mee te maken met hoop, religie en spirituality. Hoop, religie en spirituality. Nou, in de tweede week is zoiets als... omdat de eerste week en de tweede week is de week van de tweelingmensen. Dus dat is zeer positive energy. Maar... wat we zitten ook om te bekijken is dat sommige van jullie wordt wakker. Oké, je recognize dat, hey, dingen is niet wat ze het lijkt. Dus je wordt zeer wakker over een situatie dat speelt. In de derde week hebben wij nog een spirituality. De ontwakken van je spirituality. Dus heel veel van jullie, misschien ga je even iets gaan doen, lezen, leren iets, weet je. Maar je begint om te connecten met je ongemachtig. Oké? Je begint om jezelf te vinden. Reconnect met jezelf. Dus dit is zeer, zeer positief. Waterman is een zeer positieve maand. Maar in de vierde week hier komt de monster. Oké, de ontploffing moment. Dat is de eerste week en de tweede week, derde week. En het kan ook dat de derde week is begin de season van de crave. En de season van de crave is over emotie. Emotional issues met water. Emotional issue met family, de heart chakra. Family issues. Maar deze zijn emotional issues en het wordt ontploft. Oké? Een scorpion wordt boos. En een tweelingvrouw dat wacht op jou. Je gaf een antwoord dat ja, nee, ik kan geen commitment doen. En commitment is dat je kan geen zeggen, ja, we gaan in een relatie. Je recognize dat, is zo lang dat we lopen heen en weer, aan en af, aan en af. En nou, je voelt zoiets als even, nee, ik moet deze persoon loslaten. Ik heb je lang genoeg gewacht op mij, maar ik moet je gewoon loslaten. Omdat je komt tot de realisatie dat, ja, het is niet wat ik wil. Ik wil geen committie. Ik wil niet hangen aan één persoon. Ik wil geen huwelijk. Ik wil geen samenleving. Ik ben goed zo. En je recognize, je hebt deze persoon zo lang op jou zitten wachten. En je moet gewoon heerlijk naar jezelf en naar deze persoon. Oké? Zo. Hier zeg ik je twee zodiac energy. Dat fill out. En de tweede is de week. Heb je de energie van de 12 house. 12 house is de house van karma. En dit is de house waar je hebt conflict met mensen. En het heeft te maken met een stiervrouw.
Voor sommigen van jullie is een ex. Het heeft ermee te maken met een steenbokvrouw. Deze steenbokvrouw is je kindmoeder. Deze stiervrouw is je kindmoeder. And it is a issue. It is a issue omdat deze mensen komen terug in deze lifetime om jou te laten iets leren. Er is iets wat je moet leren. Er is iets wat je hebt niet geleerd in meerdere lifetime. En deze twee personen hebben je pad gekruist. Voor meestal van jullie is je kinderen moeder. Voor meestal van jullie is je kinderen vader. Maar het heeft mee te maken met een stier, maak of steenbok persoon. Oké? Ik ken ook je eigen moeder. Ken ook je eigen moeder. Dus als je eigen moeder is een stiermaak of steenbok person, je moet even wat karma, je moet even iets genezen met deze persoon. Is een stiermaak of steenbok. Voor sommigen van jullie is je moeder, sommigen van jullie is je ex-vrouw, voor sommigen van jullie is je kinderen, je kinderenmoeder, oké? Maar je hebt karma met deze persoon. En de karma is zwaar. Zwaar karma heb je met deze persoon. En de 11th house, which is jouw house. Jullie, Waterman, de 11th house, de house van een grote groep. Dit is your house. Je hebt best wel wat zelf aan te werken. Je moet aan jezelf werken. Je moet aan de chaos, de issues in your family even aan gaan werken. Oké, dus je hebt de house of the karma. Oké, en deze house is de house van jezelf. Maar het is ook de house van groeps mensen. Dus dat zijn family, co-workers, dat soort van situatie. Nou, als we bekijken en we zien de tweede eerste week is de week van de tweeling. Dus alles wat je moet doen, doe het in de tweede eerste week. De derde en vierde week zie ik jou connect met family. Ik zie je have some sort of a family connection. Mensen over the floor. Misschien ga je uit eten met family. Dat soort of a situatie. De tweede laatste week is de week van emotie. Dat is wanneer de energie van de crave season begint. Dus de tweede laatste week van de maand is zeer emotional. Nou, in de eerste week heb je problemen met je kindmoeder. Dat is een ram. There's some sort of an issue, some sort of a problematic situatie. Voor jou, it's a ram en een Leo. Sommigen van jullie hebben echt problemen met een ram of een Leo. Oké. In de huis van vrienden, ik zie, this is gossip. This is mensen zitten kletsen. U en Esther is in some sort of a gesprek. In de eerste week, u en Esther, some sort of a gesprek. Esther zit to, Esther zit achter jou te praten. Ik ken Esther vrouw, dat is een vriend of een kennis. Maar ik ken ook iemand dat is een stiermaker of steenbok. Maar ik kom op als een stiervrouw. Als je ziet, deze energie is de 6 van Pentacle. Een stier gaat iets vertellen aan een Leo over jou. Oké, dus een stier recognize en gaat iets vertellen aan een Leo over jou. Oké, some gossip. Een stier zit met een Leo to gossip over jou. Alright, now this energy is an institutie. This energy van this institution is een institution vanuit en aan de land dat gaat even geld terug aan een steenbok person, gever. Mensen recognize, a bank financial institution recognize dat jullie Waterman heeft iets mee te maken met de intercept van geld wat een steenbok person moet krijgen. Dus jullie Waterman deed iets zodra een steenbok person het geld niet krijgt. En this institution gaat de geld even teruggeven aan de steenbok. Dus het is een soort of
situatie waar jullie Waterman creëren some sort of een illusie surrounding een Steenbokvrouw, zodat een Steenbokvrouw krijgt een bedrag, een bepaalde bedrag van geld niet, maar deze geld komt vanuit het buitenland. En het buitenland, de bank financial institution gaat zorgen maken dat een Steenbok krijgt de geld, omdat de geld is voor een Steenbok person. Dus ik ken een situatie dat jullie Waterman probeert een blockage, dat een Steenbok krijgt niet bepaalde geld dat was gestuurd voor deze Steenbok vanuit het buitenland. Je probeert de geld te intercept of te creëren blokkage dat de vrouw de geld niet krijgt. En een bank financial institution gaat deze vrouw of deze person laten weten, hey, deze geld was aan jou gestuurd en Waterman heeft de geld proberen om te nemen of te stelen of whatever. Maar een financial institution gaat echt, het is zoiets als je had, like, is een situatie dat iemand gebruikt iemand anders naam om some sort of a bankrekening te openen. En een institution gaat iemand even wakker maken en zeggen, hey, luister nou, je naam is gebruikt aan some sort of iets te maken waar iemand kunnen geld en die mensen gaat zorgen dat die juiste persoon krijgt de geld terug. Okay. Now, this is the energy in the tweede house. De energy in de tweede house is dat oppassen met een weeskalvrouw en een oude man. Oké? Sommige van jullie doen zaken met een man. Deze man is niet te vertrouwen. Echt niet te vertrouwen. Het is een heel dunne man. Echt dun, mager, veel praten. Niet te vertrouwen. Oké? Deze man has some sort of a story. It's like deze man gaat some sort of a verhaaltje aan jou geven. Om geld uit jou om te krijgen. Oké? Wees voorzichtig met een weeskal. Ik ken een weeskalman ook. Oké? Wees voorzichtig met een weeskalzakenman of een weeskal dat is in... je hebt some sort of a connectie met de weeskal, wees voorzichtig. Een oude man ga je adviseren om iemand dat je werkt met, dat deze persoon is een goede persoon voor jou. Ik denk dat deze oude man recognize dat iedereen probeert slecht over de persoon te praten, maar de oude persoon recognize, nee, deze persoon bedoel je geen slechte dingen, deze persoon wil jou gewoon helpen. Dus ik zie dat een oude persoon ga je wijsheid over iemand. En zoiets als iemand kan zeggen, misschien, weet je, is een familielid of zo, of misschien ga je voor een lezen en een oude persoon kan zeggen, nee. Je hebt de foute beslissing gemaakt. Deze persoon bedoel je geen slechte dingen. Deze persoon is gewoon goed. Weet je, deze persoon is iemand dat doet goed. Weet je, deze persoon heeft geen slechte bedoeling voor jou. Dus ik weet niet, als je probeert... Maar een oude persoon gaat zeggen, nee. Deze persoon bedoel je goed. Oké? Misschien is deze persoon raar of zo voor jou. Maar deze persoon is geen gold digger. Deze persoon bedoelt je gewoon goed, weet je. Deze persoon advise je aan dingen. Wees voorzichtig met een weeskalman. Dat je gaat in zaak met, is niet goed. Ik zie dat je gaat iets aan een family geven. Ik zie conflicts in een family. Ik zie conflicts met een Leo. Oké, een Leo creëert heel veel conflicts tussen u en je family. Oké, ik zie dat je gaat je family iets gaan offeren. Oké, en ik zie echt positief. Want de hele family is hier. 10 from Pentacles. Ik ken dat sommige van jullie besluiten aan je familie te vertellen. Hey, weet je, als een situatie plaatsnemen en dat soort van dingen.
dan weet je, dit is wat ik heb geregeld. Dat soort of dingen. Maar ik zie jou connect met je hele family. Oké, en this is good. Dan zien wij energy met je vader. Sommigen van jullie dat was boos, dat je vader had iemand nieuw. Het is zoiets als je hebt tijd om samen met je vader, even met iemand, en je gaat recognize, hey, deze persoon houdt van mijn vader, of mijn vader houdt van deze persoon, of deze persoon is echt, weet je, echt lief. Dus some sort of a connectie, want ik zie je vader, maar dit is niet je moeder. Het is je vader. En als zoiets als je vader is daar met jou, help jij om bepaalde beslissingen om te doen. Ik zie de kinderen bij de vader. Ik zie family tijd veel meer gezellig voor jou. Nou, wees voorzichtig. Omdat je wordt de vijand voor een scorpion. Een scorpion zie je nou als de vijand. Wees voorzichtig met de crave. Oké? Jullie Waterman is met Alia naar bed. Alia en een scorpion have now huge conflicts. Alia en een crave have huge conflicts. En is omdat jullie Waterman ging naar bed met deze mensen partner. Of met Alio, dat is connected met deze mensen. Huge conflict comes op eind van de maand. Van wekens dat jij weet niet dat je moet je broek even dik doen. En niet overal, niet met iedereen gaan slapen. Omdat een scorpion family haat je nou. Oké? Een scorpion in de family heeft een grote ekel aan jou. Dus wees voorzichtig vanwege dat de scorpion, het komt op als een scorpion family. Have een ekel aan jullie Waterman, especially jullie man. Die zie jij als de vijand. Een crave man, dat was in een relatie of een connection met de Leo, is achtergekomen dat je hebt met de Leo geslapen. De Leo heeft conflict met de scorpion en de Leo heeft conflicts met de crave. Dus, hier we hebben een situatie met een young kin persoon. Maar voordat we gaan daardoor in je huis is de health house, we hebben de energie van de nachtuil. Het is iets wat je kan niet slapen. Dat is iets dat gebeurt in de derde week dat jullie kan niet slapen. Het is over een family issue. En daar kan je niet slapen vanwege door. There's huge conflicts in the family of huge conflicts with an issue waar Leo is nou in problemen gekomen. I crave that Leo was in some sort of a contact with, behind us, some sort of a connection. Huge ruzie met Leo, ruzie met een crave, ruzie met een scorpion van een weken dat jij was ook zelf niet eerlijk en oprecht. Dus wees voorzichtig hier. Dus je krijgt slaaploos nacht in de maand of mei. Verdriet voor een boodschapper. Jullie Waterman, that was in a long-term affair with a boodschapper. Je beslist om het te beëindigen. En de reden waarom je beslist om deze connectie te beëindigen is dat je recognize dat deze boodschappen only neem van jou, maar have nooit jou geholpen. Oké? En ik vind en ik denk dat is zoiets als een oude persoon. Zit je down om te praten en zegt, luister nou. Wat heeft deze boodschapper voor jou gedaan? Alle die jaar jullie zijn on en off, in en out. Wat heb je iets dat je kunt zeggen dat deze persoon heeft gedaan voor jou? En het is zoiets als, ja, je zit even om na te denken en denkt, nee, ik ben dan altijd de gever. En vanaf daar ga je nou recognize, hey, deze probleem, deze situatie, deze persoon moet ik beëindigen de connectie met, omdat het geen bevroeg of niks goed dat komt hier uit. Het is een lang uithalen situatie
dat drain mijn energy, drain mijn van mijn financial stability. En ik geef niks terug. Dus je eindelijk recognize, dit is geen liefde. Dit is gewoon iemand die manipuleert je en neemt van jou en gaf niks terug. Dus deze persoon maakt je leeg. Dus op een bepaald moment, je gaat even echt tegen een boodschappen steken. Ja, weet je wat, het is tot het einde gekomen. Oké? En voor jou, het is dat je recognize, ja, ik wil dus niet meer. Het doet niks voor mij. Het is tijd dat ik even in mezelf bekijk. Weet je. En ik denk dat voor sommige van jullie gaan denken, ja, ik ging zo lang met deze boodschappen. Nou, het is tijd dat ik beëindig deze situatie. Omdat er is veel meer beter vis in de zee. Dus voor sommige van jullie, het is zoiets, ja, deze relatie moet wel beëindigen. Oké? Dus eindelijk kom je eerlijk en oprecht. En je kijkt jezelf in de spiegel en zegt, ja, voor alle de jaar, ik heb niks hier uitgekregen. Oké? Verdriet voor een tweeling. Ik weet niet verdriet, want deze tweeling is disturbed. Een tweeling dat zit op... jij hebt echt karma met de tweeling. Een tweeling is je grootste karma. Oké, voor sommige van jullie, je komt daarachter dat een tweeling is je grootste karma. En je gaat besluiten om deze tweeling ook te vertellen. Hey, we zitten zo lang aan en af, een en weer, geen beslissing. Nou heb ik de beslissing gemaakt. Ja, dit situatie moet wij wel beëindigen. Vanwege dat het doet jij geen goed en het doet mij geen goed. En ik denk dat is dat u voor heel lange tijd je likt tegen jezelf. En het is de spiritual growth in de tweede week en de derde week. Laat je even recognize, hey, ik zit voor jaren mezelf om, weet je, maar ja, ik moet gewoon bekijken en recognize, ja. Ik laat haar even wachten. En now you recognize, het is tijd om deze connectie te beëindigen, omdat het doet je geen goed. Oké? Wow, dus Waterman mensen, het is een maand. Het is een maand waar u voor jezelf gaat even recognize. Ja, ik moet eerlijk, oprecht en eerlijk naar mezelf. Oké? Dus je begint de maand met je stand stevig in je schoenen. Oké. Tweede huis, geld is hier. 9 van Pentacles. Derde huis, family. Je gaat echt connect met je family. Echt leuke family tijd. Gezellig, oké. Vierde huis, je gaat echt een connection met je vader. De connectie met je vader gaat beter komen als je vader of je man. Je man of je vader is een steermaker of zendbok. Deze relatie gaat beter komen, oké. Moeilijkheid, je krijgt om te horen dat een stier zit over jou te praten met een leeuw. Een stier vertelt een leeuw. Een stier zit over jou te roddelen met een leeuw. Mensen gaan nou recognize dat een connectie tussen u en een maker was niet zo. Jij en een maker had soms soort van geheim affair en het komt uit. Mensen komen daar uit en als de maak was met een boodschap wordt echt pissende boos. Boosheid met een scorpion en zijn familie vindt dat een scorpion en zijn familie gaat je echt zien als de vijand, oké? Een scorpion en een crave. Een scorpion family en een crave family gaat zien jij als de vijand, oké? En zoiets als deze scorpion, en je kent dat een scorpion of een crave in je family, zie je als de vijand. Echt. Zie je echt als een vijand, oké? Ruzie komt op met either een scorpion family lid of een crave family lid. Ruzie komt op of deze family gaat je
echt grote ruzie, oké? Een Scorpion is niet blij met jou, oké? Dit is echt, een Scorpion familielid is niet blij met jou. Er is iets in de derde week met de family en de gezelligheid. En dan de vierde week, de Scorpion gaat je echt vertellen, hey, ja, ik ben niet blij, ik accepteer het niet. Weet je, het is zoiets als sommige van jullie maken beslissing, wie zal wat doen, zo. De family is nou niet blij met jou. De Scorpion denkt dat, ja, de beslissing wat je hebt gemaakt is geen goede beslissing. Maar dat is het. Oeh, 9 uur. Dat is het, dames en heren. Mensen wil, ja, weet je. Dus, ja, geluk met geld. Maar het is zoiets als stand-up person. Ga je helpen met je geld. Of, weet je, deze person weet heel veel dingen over zaken. En deze person ga je helpen, oké? Goed nieuws, work and career. Zeer positieve nieuws in deze maand voor meestal van jullie surrounding work and career. In je huis is liefde. Is zoiets als je hart chakra is wakker geworden. Genezing, liefde. Zeer positieve energie, want je hart chakra is wakker geworden. En ja, je besloten om deze tweeling te vertellen. Hey, laat me liggen, omdat dit is gewoon te lang, te veel dat we zitten in hetzelfde dingen. Het is tijd dat allebei laat elkaar los en op een nieuwe pad gaan zoeken. Dames en heren, ik wens je een fijne maand. Namaste.